lekker eten, lieverd. Ik pak wel een stukje ballen. Oh, ik pak een stukje bal. Oh. Ik ben eruit. Deze is comforttemperatuur 50. Ik ken nog iets kouder en zwaar, maar ik denk dat dat wel ongeveer goed wijzen mag. Ja, zusje. Het wordt al beter. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlag. Nou, mijn mosje er weer wat. Wie vannacht nog wel wat ziekig, maar zit er weer wat. En wat zeggen we hier nou? Samen op pakers in hier. Een hele grote versierde wijn, hè? Allemachtig, dit is een grote muziekbox, hé. Een radio. Die is vet. Die ketting hing het ook wel. Wat is toen kregen van Famke, hé? Een ketting, dus toen zie ik wie juist, hè? Van Ilda van Famke. Dit is een grote wijn. Zie je, kist op play drukken. Play. En stop. En vooruit spelen. En pauze. We waarom spelen? Opnemen. Even me. Tjo. FMI. Wat cool. Zit er dus omheen erin, hè? Ik denk dat het eigenlijk een bus is of zo. Hey. Wow. Het is een bus, hè? Stiekem met een isje. Wow. Hier is al flink in omfeest. Wat een groot ding dan, hè? Disco, ja, discobal. En rolskaatsen, submem en cd's. Oh jee. Het is wel een beetje een rommeltje worden, vies, né? Ik denk dat ze de versierde wijn al horen, dat ze net meer hoeven. Dat het al klaar is, wat denk je toe? Ik denk dat ze al dik feest horen. Mag dat. Ik zie je wel even ter stalling staan. Maar weer eigenlijk dat in? Oh, nou. Ik denk dat het wel even mocht. Cool. Altijd leuk, die versierde wijn. Je wordt op de planning. Ildo had je een Beppe Klaasje daar. Tegen alle orenbandjes. En ik ga wat ding van het werk. Ik moet onder oren naar de AVOEK. Ga ik een afspraak over het boek. Want er zit schatting. Skelt is al druk aan het schetsen. Het boek is gewoon heel door clear. Dus teksten binnenkort, de correcties binnendien. Ja, er wordt nou een soort... dat nemen ze een gatenproef maken. En dan zie je van waar vallen gaten in het boek. Waar is er een hele bladzijde of waar valt er een bladzijde helemaal uit. En dan kan daar mooi de sketches, de tekening van skelten. Dus en die is al druk dwaande. We hadden nog wat heen en weer mee aanwezig. Maar hij is echt heel goed op wij. Ik ben heel tevreden. En dan aanzien we het alles nog inkleuren. En ik denk dat het heel mooi wordt, het eindresultaat. Maar ik ben een skerig, want het wordt al je natuurlijk biel qua komen. Dus daar waren we nog een peteerkoor. En ik hoop dat ik hier mij dat boek dan ik ons alle basisklanten kennen hier in Friesland. Dan kan ik het boek een stukje vallezen en hopelijk de band zou het Fries lezen te krijgen. Want dat is natuurlijk mijn doel. Het Fries lezen van de band, maar ook de band zelfs. Dus dat is het idee. Ik maak nog wat opnames van lied. Ik vertel je hem aan nog wel even wat meer hoe lied. Daar zal ik een stukje van de presentatie op nemen. En daarvan zoek ik nog even wat promotiefilmpjes meidje. Dus een beetje dat, somedays zeg maar. En voor de rest, als ik dan klaar ben, dan ging ik wel lekker naar Beppe Klaasje en de bandjes. Dus ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik ben je benieuwd bij mij. Zo, ik ga Ildo bij Beppe Klaasje gebracht. Nou, hier haast naar die een tiert om doeitje mee te zeggen. Dus die vermaakt haar daar altijd wel. Beppe Klaasje is altijd goed. Ik zou nog even de beesten aan natuurlijk. Want die verwacht ze me altijd warm koffietiert. En dan rijd ik aan naar de AVOEK voor een oerles. En we zien al wel een beetje een datum inprikken kunnen van wanneer ik het boek verwacht kan. Dus maar misschien een presentatiedatum plannen. Datum van wanneer ik los kwam. Dat hoop ik eigenlijk een beetje uit te hebben. Maar ik ga wel in de gaten dat boek schrijven, dat gaat heel veel tijd doorheen. Dus ik ben natuurlijk, kom wat uit de theaterwereld. En daar is alles steeds maar regelen, dwaan, hup. En bij een uitjouwer, bij een boek, is dat wel een beetje oors. Dus daar maak ik wel wat om wennen, maar dat is echt wel eens goed voor mij. Dat ik wat meer geduld heb gehad. Dus ik vind het wel leuk om te zien hoe zo'n proces gaat met zo'n boekschrijver. Wat er al bij komt te zien, dat ga je echt ondervragen gewoon heel net in de gaten. Dus dat is wel heel leuk. Ik zal even naar de beestjes eraan. Hey jongens, goedemorgen!
Hoe wie het met hem? Ga je wel zin in wat? Dus stist op die etensbak, hé. Hoe moet ik daar nou bij? Zit er bovenop. Maar goeiemorgen. Je weet wat eten na? Kom maar. Dit je achteruit. Zo, lekker eten poppies. Hey. Alsjeblieft. Van Jim. En nog voor de knietjes. Goedemorgen, schatties. Hallo. Hoi. Zo, ik zal eens een keer water van je pakken. Alsjeblieft. Nog een beetje heet, denk ik, hè? Pak ik ook nog. Zo. Alsjeblieft. Lekker eten. Ik al klaar. Stelt ik net zoveel voor. Ik zil op naar de aanvoek van een peteer. En ja, zoals ik zei, ik ben heel benieuwd wat ik te jaren krijg. En hoe het proces hem verder ontwikkelen zal. Ik neem je hem wel weer gewoon erin mee. Wel leuk om voor je. Maar ik kan zien hoe het soms in zijn werking doet. Wat er je bij komt te zien. Op mijn layout. Nou, ik ben heel oud. En ja, ik zal op naar de aanvoek. Ik ben heel benieuwd wat je uitkomt. En elke keer komen we een stapje verder. A few moments later. Zo, het peteer uit West, oer het boek. Zaken ontdekt een wondereiland, komt het boek te heten. En ja, er zit nog echt progressie in. En het doel is om in februari het boek te presenteren en daarna dus de Squallen-tour te doen. En zo zijn 8 kaspelen en zat het nou stiert, gaan we echt nog het sterkste deel om. Dus dat is wel echt een ging los. Heel veel squallen, mij het boek. Er wordt nog een videoclip maken. Dus ja, echt te gek. Echt een heel leuk project. En ik ga er echt heel veel nog in. En ik vooral om al die band dan mijn boek te jassen, is maar. En dat ze Fries lezen gaan, want dat is natuurlijk het streven. Ik zil die kant op en ik maak eigenlijk nog even om een sleepzak. Want mijn kwarten is weer Tietjerk aan tour. Tietjerk aan tour is een soort barreltocht met auto's. En 2 jaar te bek ga ik dat ook bij Marianne dienen. Dit is zal ik ook. Helaas ging de eerste dag er net bij wezen, omdat we haar opnames van de documentaire. Dus de eerste dag met Marianne helaas alleenig. Vind ik wel heel spietig, maar ja, soms rennen sommige dingen zo. Gelukkig is het Chibbes al leven om me dan de jongens te brengen. En de rest van de Tietjerk aan toertocht ging ik vanzelfs wel met Marianne mee. Maar 2 jaar te bek wie ik mij. Maar dit hier zal Jelke ek mij wat vreun. Dus we komen een sleepzak te kwad. Dus ik maak nog even om een nieuwe sleepzak van mezelf. Want ja, Jelke had die beelden zien. En hij zei, oh, dat lijkt me echt zo leuk. Nou, ik zei, dan dus toch ek mij. Dus hij gaat te jaren met 2 vreun ek. En zat het nou stiert, want de eerste dag ben ik dus net mee. Maar ik zei, een keer stoot de camera wel even mee. Hè? Want ja, we willen natuurlijk niks missen van die tocht. En ik denk het is echt wel geinig om Jelke eens even in actie te zien. Dus de eerste dag zal hij de camera bij haar. En missie hem dus heel nog niks van Tietjerk kantoor. En ik ga er echt super volle nacht in. Het is gewoon heel gezellig. Al je opdrachten waan, fotoopdrachten, vragen en al dat soort dingen. En dan jongens gezellig zitten. Er is een band mee, dus we gaan live muziek. Nou ja, wat bollen meest nog meer. Ik ga er echt super volle nacht in. En zoals ik zei, ik ga eerst dus nog 2 dagen opnames van de documentaire. Dat ben echt de laatste opnames van de documentaire trouwens. Dus ja, dan zit dat er ook alweer op van dit hier. Tak om hier Westzijds aflevering. Maar dan hebben we 6 afleveringen zitten. En dan, ja, ik geloof dat ik maar Jelve 6 en ik ging bij mij de boord naar huis. En dan met Chibbe me daar maar even ompikken. Dan, ja, ik ga stiekem een adres krijgen. Want anders weet ik net hoe, wat ik heen maat. Maar dat vertel ik natuurlijk net om Marianne en Jelke. Die maat de tocht zelf maar doen. Maar dan brengt Chibbe me daarheen. En dan ga ik de rest van de dagen voor mij Marianne mee. Dus ja, dat belooft een heel avontuur te worden. Ik zal even op naar de winkel om een sleepzak. Want ik wil wel heel graag warm lezen. Want de vorige keer was het best wel koud, jongens. Maar ik zei, vorige keer zitten we in een tentje. En dit hier hebben we een daktent. Op de kever. Ja, we geven maar de kever, maar nu maar een daktent. Dus het lijkt wel wat heger. Maar ik wil net verklommen. Dus even om een goede sleepzak. Dit zijn luchtbeden. Wat hebben we hier? Ja. Maar ik wil in dit lekker warm is. 20 graden, 10 graden, 15 graden.
Nou, ik hoop eigenlijk net dat het kouder wordt dan 10 graden. Hè? Oh, je hing er echt nog een prutje. Maar echt een beetje lekker veel, hè? Dan moet je wel van die mummie pakken, joh. Ik ben eruit. Deze die is comforttemperatuur 15. Ik ken nog iets kouder en iets warmer, maar ik denk dat dat wel ongeveer goed wijzen mag. En ik denk, neem ik voor de zekerheid maar even een vliestekentje, maar ik ken die er altijd nog bij in. En een lekker warm pyjama. Nou, dan mag het doorkomen. Claire, krijg ik nog een leuk kwart broekje mij nou? Gewoon even voor het sporten, is maar een mooi zwart kwart broekje. Dan vind ik wel lekker. En gewoon wel lekker om iets te chillen, jongens. Dus compleet. Nou op naar huis. Er zit nog al je werk voor mij te doen. E-mails, nog wat filmpjes opnemen van Lied. Dus gauw naar huis. Ik ga wat van die bijna om Jelke. Voor op je teacher kantoorauto. Nee, genau. Ik kijk wat van de teacher kantoor. Dit komt op je auto nog, hè? Ja. Wow. Ja, oh, yeehaw, we come from Friesland. Who let the horse loose? Howdy, cowboy, giddy up, go. Oh, machtig. Die plakken we nog op de auto. Ja. Cool. En deze er nog bij? Die doen erop. Sure. Nou, ik had al even verteld, de eerste dag ben ik er net. Lekker rustig. Maar dan krijg je toets mooi druk natuurlijk, hè? Wat dan? Doe maar eens de camera mee, hè? Oh ja, dat is best. Dus leuk. Ja, wel jammer dat ik het maken, maar wel leuk dat het ook mij was. Dus het wordt wel gezellig, denk ik. Dankjewel. Ik ga sleepzak hellen. Goed zo. Dus Wat mensen zien, een beurtkaart. ja, tot mensen zien. Ja, vorige keer ik op. Maar ik zei, ik neem sowieso nog een pyjama mee en een vliestekkertje. En we lezen nog net in een tent, maar op een auto. Ik denk dat dat Je is weer niet net al een kroep, hè? Nee, dan kroep ik Marianne wel om. Kan ik wel. Ja, wissel even wat eten. En dan zit ik aan echt onderslag met mailtjes en al dat soort dingen. Eerst een hapje eten. Ik ga nog bananenpannenkoekenmix. Was er ook wat van? Nee, dan maar een stukje behalve. Echt lekker. Ja. Nou, dan net. Ik zelf wel op. Ik ben Alpe, maar ik hier nog wat beslagen hoor. Dus Nou, lekker eten, Tef. Heerlijk. Het Oh. wordt wel een bruine pannenkoek, denk ik. Gatsie, daar hoe kind dat? Omdat banaan is, banaan wordt op bruin altijd. Lekker eten, lieverd. Ik pak wel een stukje ballen. Oh, ik pak een stukje wel. Oh. Nou, kist dus net een dij bewaren. Oh, jakkes, nee. Ik wil een biscuitje of ballen. Sa Edenhoorn. Alles op kant. Ik ga al wat mailtjes beantwoorden en ik zal nog wat teksten opnemen van Lied. Want Lied, ja jongens, ik had het al een paar keer neemt, maar ik maak dus een stukje van de presentatie ervan. En er binnen 8 finalisten. En op 9 september zullen ze het zien elkaar strijden in de Neushoorn te Ljouwert. En ik maak tussen terug wat onder het publiek vragen wat ze ervan vinden. Of welke acts ze leuk vinden. Of wat ze leuk aan de acts vinden. Misschien even bij de artiesten hier en daar wat vragen. Dus een beetje vleende kiep nemen ze dat. Dus ik ga er wel nog in. En ik zal nou even een tekstje opnemen voor, op de socials. Van hey, 9 september is het Sofie Lied. 8 finalisten. En kom al eens zien. En of je het op televisie. En stem op je favoriet. Dus dat. Ik ga een krukje, dan heb ik mijn camera mooi op. En dan geef ik gewoon los. Dus je wordt ook het peker op een naai. Je hebt juist er was hoe dat gaat met opnames. Het slaat het haast nooit om in één keer alles erop. Maar ze staan er gewoon weer hield het wat beter in. Dus wie zullen hoe het gaat. Opnames verleerd voor een filmpje voor de socials. Daar gaat ie. 9 september is het Safir. De finale van Lied. Wist u er echt bij? Op deze juni zullen de 8 selectaire artiesten het chillen opnemen in de Neushoorn te Ljouwert. En dan kunnen je stemmen op je favoriet. En je kunnen er live bijwijzen. Je kunnen er op de jongens zelfs bijwijzen in de Neushoorn of je kunt het live op televisie Friesland zien. Lied, 9 september in de Neushoorn te Ljouwert. Zet hem in je agenda. Nou, net als mij wie die lijst wel aardig. Ik zal het even uploaden, kijk even zien wat het is. En dan ziet, want het is echt gleur niet waar, jongens. Maar ja, om je nou helemaal in een tapje te zitten, is echt net alles. Maar nu ken er wel weer uit. Net als mij is het wel aardig slag. Ik ga alles zijn wat ik boer. Net te lang, net te kwad.
ik zit even uploaden. Dan kun je dat monteren en erop zetten op de socials. Ja, ik zal verder met mijn mailtjes en dat soort dingen. Dus daar zit je me net mee vervelen. Aansluit werk met kleding. En ik ga naar Beppe Klaasje en de bandjes. En dan zit ik daar nog even lekker maar de band lekker over. Want daar heb ik heel veel zin in. En vooral ik maar dit mooie waar, lekker boeten. Dan krijg ik even een stuurtje. En dan zit je zo alles clear. En dan word ik krijgt ophellen terug zaken. Hé jongen. Hey. Hoe weet het maat? Goed. Waarom kan ze me ophellen? Vertel eens even. Wat vertel ze voor leuks? Ik ga net, maar we gaan daar zwemmen en we gaan wafels maken. Wafels, meidje. Lekker man. En En, een hartje vorm. in een hartjevorm. Nou, lekker. Nom nom nom. Hey Allekeer. Wil je lekker boeten aan het bordje? Oh, wat een feest is dit. Ja. Oh, dit is leuk. Maar met mijn pruur? Is het wel leuker? Met mij. Lekker. Heerlijk. Wat die smaakt je, Adeline? Jelle en Jannie. Maar ik zie hoe dat eruit ziet. Mami van Jelle en Jannie. Oeh, lekker. Oh, en dan doen we hierin. Dan wordt het mooi hartjevorm, ja. Ja. Cool. En chocolades. En hier. Hij is die zeemester, maar je moet daarna misschien lekker zwemmen, denk ik. Het is lekker waar, hè? Hey, Fami. Hallo. Ik kan Nederlands spreken dat ik maar mijn visje wil. Oh, dat is ook leuk, ja. Dat is ook wel waar voor. Ja. Wat gaat hier voor leuks? Stickerboekjes. Oh, leuk. Stickerboekjes. Leuk, man. Klein. Oeh, lekker. Die gaan weer te horen. Oh, en niks, joh. Wat nou wel droeg. Het is ook mooi waar. Het is al een beetje fris, heel dan, maar maak het hier nooit zo vol uit, hè? Dan is je hoe het gaat. Ze zijn wat vissen. Oh ja. Nou, kan die aan het netje blijven, ja. Kunnen wij met het netje er terug. Even meer helpen. Ja, ik haal die. Kan hoor je, jullie? Modder. En hoe voelt het? Oh, er zit er nog net in. Lekker? Te koud? Doe ik eens alleen maar het netje. Ik eens wel even een beetje de metjes eruit halen. Is dat een goed idee? Oh, de doekbril. Probeer het. Ja. Maar dan moet ik gewoon niet doekbril. Ja, nou, maar pak die maar. Dan moet ik gewoon doeken. Ja, hindert er niks. Lekker fris toch? Maakt er niks uit. We staan vanzelf, went het. Lekker dat proken. Lekker toch? Heerlijk. Lekker fris. Dat proken we wel lekker. Ja? Ja. Oeh, nou kom gauw eens naar de wc. En, hoe voelt het? Heel koud. Oh ja, die doe ik wel uit daar. Ja, dat was misschien met het netje pakken. Ik eens hem eruit scheppen. Wend wel, hè? Wel lekker met het hier te warm, man. Heel lekker alcoholje. Het laak het me super aan. Gast. Babbadee. Zullen we dit ding er even uit halen? Ik kan eraan zo weer in en die maar uitgaan. Even wennen. Ja, nou dat snapt dan toch wel. Maar je maakt een baan houden. Een luchtbed. Ik wil Een baan. Maar die glitters. Ja. Komt-ie. Alsjeblieft. Frissig, hè? Lekker zwemmen, toppers. Als je hoe mij de wafels gaat. Hoe gaat het je? Die is die eerst op jou. Dat is nou 34 jaar. Wat in je muur? Het roept wel lekker. Het roept een beetje naar pannenkoeken of zo. Ik vind 4 mensen. Ah, nee. Dat ben ik waar. Ik zal in poedersoep. Nou ja, wafels Dat is doen. heel heat. Mag ik hem hier nog? Ik ben hem even waar al is. Je plakt nog een beetje. Nee. Mijn is 27 jaar. Auw, hiet. Ja. Echt hiet. Ah, ja, de eerste misleert het altijd, jongens, toch? Als nou, we kunnen wel opeten. Ja, ik denk dat het wel lekker is. Ja, jongens, smaak is door. Ja, jongen. Gewoon trobbenziek, je komt aan vanzelf goed. Het roept wel vet lekker. Nou, poging 12 weer echt nog net zo'n succes, maar wat in de smaak? Lekker. Had ik nog wat op, poedersuiker of je hebt hier een spul erop? Smaak is wel goed wel. Smaak is goed. Nou jongen, de 3 of 4 aan jullie zijn perfect. Kinderroos. Lekker eten. Ja, zusje. Het wordt al beter. Ja. Cool. Toppie, Jara, gelukt. Ilda, poedersuiker erop? Ja. Nou meid, dit is er van die. Alsjeblieft. Jara, goed maken, hè? Ja, het liegt er wel een beetje op het Nom. Lekker? Zo? Oh, daar stop, maar misschien maakt het Jara nog wel meer. Er is nog meer poeder. Maar nou een beetje, hè? Was toeworst. Lekker. Wat hadden mensen toch een gouden plakje bij Beppe Klaasje, hè?
Echt super. Ja jongens, ik zal even met de was onder de slag, maar dat gaat even gebeuren. En dan doe ik daaraan nog in een bakje koffie. Maar het weer een tiergeslaggerdij van de morgen naar de avond om even te bespreken over het boek. Nou, daar ben ik goede vorderingen, zodat het nou stiert februari los. En ja, ik kan nog filmpje opnemen en nog wat oorwerk en mailtje dingen. En dan nog heel lekker met de benen, biedt wettergriemen en ja, wafels eten. Die uiteindelijk na wat mispogingen slagen winnen. Van ons succes, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chillen te downloaden voor die telefoon. Want night zit vlog. Hey hoi.